Ik is leskinder, oorspronkelijk van Chris. Daar is mijn trots. Ik is nu geresetteld en ik boer op een resettlement grond. Daar nabij Waganas. Die plaats naam is Gomganas. Ik boer al nu afgelopen paar jaren. Ik heb 2007 mijn eigen initiatief gevat en begin boer. En van die tijd af heb ik nu tot 2011 heb ik hier op gronden, andere mensen gronden. En toen was ik geresetteld. En van die tijd af was ik een resettlement boer. No. Om te schouwen. Redig is voor mij de beste ding wat ik kan doen. Om tussen mijn schouwdieren te wees. In elk geval, even als familie ook bij die plaats, op die plaats komt, dan is ik, vergeet ik van die mensen en dan is ik meestal tussen die dieren. In Keetman zal het mijn vierde schouw wees. Maar ik schouw van 2018 af. Mijn eerste schouw heb ik in 2018 begin. Zo in Keetman, precies specifiek is het nou, die vierde. Specifiek voor hierdie schouw heb ik 31 dieren gebring. Ik heb 31 dieren gebring. Vertel ons van uw dieren hier. Ja, hier in Keetmans is ons die boerbaas nou voor hierdie specifieke schouw. Ons het bij de juniors het ons 30 tot 40 eerste klas. Die open het ons eerste klas, tweede klas.